kwam vanuit hier Kokiaan in België. Maar toch in deze gelegenheid je eventjes wat meer laten weten over stichtingsscoren. We doen het aan de hand van een aantal vragen. En de eerste vraag luidt: waarom is Tjette Boerman net aanwezig bij deze dag van stichtingsscoren? Hij spreekt op licht. Hij zit hier viert omdat hij nog nooit een clubje gewonnen heeft. Hij krijgt wat licht weer, hoor. Zijn vrouw had een slag op ontzettend en nou laat het zelf een kenning. Let it go, Tjette Boerman. Dit was een krijgnet. Let it go. Tjette krijgt net. Dat is even oefenen, Tjette. Ja, sorry jongen, ik krijg net. Tjette Boerman. Nou, dat weer de antwoorden. We gaan weer gelijk het. Weer geen enkel weerstand bij aangebracht. Tjette is namelijk ziek. Bij deze Tjette willen we die ontzettend volle wetenschap aanwezig. En we hopen dat het volgende er wel bij bezig is. Opbouw 200 punten. Zo gaat het alles, jongen! Sorry. Succes.